Heb ze enig idee wat ze allemaal met gaan doen? Zoepen. Zoepen? Alleen maar zoepen? Alleen maar zoepen. We zitten hier in het Limburgterbos. En door in de verte komt een jonge dame aangesprint. Ja. Nog even, nog even. Ja, de monster gaat voldoen, hè. Kom eens even snel, want ik heb één ding van dich nodig en dan moest ze aan Twan vertellen. Hoi Twan. En dan mocht ze het codewoord gewoon vertellen. Bontjas. Is Bontjas goed? Koffertje gaat open. En de beste winnaar van 1000 euro en vaste woord. Jee. Wat? Hè? Wat zei ze? Jee. Nou, dat wordt een hele blie jee. Ja, ik ben betalen. Ja. Maar we rijden al gevuld dat het in Zittert geleid wordt, Ja. dus dat is fijn. Je moest er even bij komen. Ja. Ik vind die nog rustig. Ja, ik heb de schön ook gehad. Witte sneakers in het bos, altijd een heel goed idee. Ja. Nou, laten we eens even zien, want ik vind die nog heel matig blie. Wie blie bussen? Ik ben heel blij. Laat het even horen. Jee. Geweldig. Geweldig, fantastisch. Hey, heb ze enig idee wat ze allemaal met gaan doen? Zoepen. Zoepen? Alleen maar zoepen. Alleen maar zoepen. Oké. Ja, en misschien nog gaat nu schmink halen. En een leuk pakje. Ja, dat heb ik al een soort van bijeen, maar ik ken nog het niet.